Na 8 dagen volop tennis werden de afgelopen zondag de finales van het Rodeo Open gespeeld. Een ideale voorbereiding op de aankomende voorjaarscompetitie van de tennisbond KNLTB. Nou, we staan er heel goed voor. Het is natuurlijk prachtig weer, dus dat is een eerste voorwaarde om mooie tenniswedstrijden te kunnen laten zien. En er kunnen veel mensen komen kijken naar dit prachtige toernooi. Er deden 291 deelnemers mee en er werden zo'n 300 partijen gespeeld in de verschillende klassen in de herendubbel, damesdubbel en gemengd dubbel. Zware dag. Het feestje was gisteren erg gezellig, dus we mochten 2 lange potten vandaag. Het was pittig, maar we hebben het gehaald. Ja, netjes proficiat. En ik neem aan dat jullie volgend jaar de titel komen verdedigen, of niet, Sanne? Wederom. Ja, dat is wel de bedoeling. Vorig jaar tweede, nou eerste. Oh ja, vorig jaar waren we tweede. Ja, klopt. Dus, Ja, als team ging het goed, bij mij persoonlijk wat minder, maar ja, we hebben het gered. Goed gedaan. Ja, netjes gespeeld. Marleen, hoe ging het bij jou? Ja, vandaag was voor mij de beste wedstrijd. Ja? Ja. Ja, hoe kwam het? Ja, veel vertrouwen. Oké. Ja. Pieken op de juiste momenten. Zeker. En Wouter? Toch tevreden omdat je het niet goed gespeeld hebt? Ja, we hebben een heel goed toernooi gedraaid en dat is het belangrijkste in voorbereiding op de competitie, dus dat is mooi. Ja, we hebben winnaars en we hebben ook verliezers. Tim en Lotte, helaas, tweede geworden. Tweede geworden? Ja. Nee, ja, ik denk dat we hebben eigenlijk nooit samen gemixt. Dus het was wel leuk om een keer samen te mixen. En, ik denk dat we relatief blij zijn dat we de finale haalden. Vandaag ja, het is altijd zuur bij je eigen teamgenootjes te verliezen natuurlijk. Maar ja, die waren gewoon terecht beter vandaag. Dus. En op de toekomst misschien nog vaker kunnen mixen of ben je er nog klaar mee? Ik ben er niet klaar mee, maar ik weet niet of Tim er klaar mee is. Ja, ik durf nog zeker. Als we de finale halen is een goed begin. Hè? Ja. Dus de volgende keer dan proberen we ze terug te pakken. Annemie Weijers komt al jaren als vertegenwoordiger van de tennisbond naar Venray. Zij waakt over de belangen van de deelnemers en ziet erop toe dat de tennisspelregels op de juiste manier worden nageleefd. Wij worden dus heel in het begin krijgen we dan de wedstrijdformulieren en die kun je controleren hoe of wat de wedstrijdreglementen. En dan kun je doorgeven ja of nee, of het goed is, of er verbeteringen moeten plaatsvinden. Ik ben zeer tevreden en ik denk ook de wedstrijdleiding, maar anders mag ik niet hier al, ik denk een jaar of 8, 9 terugkomen. Het toernooi werd goed bezocht en daar heeft Rob wel een verklaring voor. Ik denk het concept met de dubbels veel laten spelen. Gewoon de traditionele spelregels die wij gebruiken. 2 gewonnen sets. Mensen kunnen lekker hun balletjes slaan. Flexibiliteit van de wedstrijdleiding en ook van de spelers natuurlijk. En ja, we hebben een goede sponsoring waardoor we een mooie feestavond met loterijen kunnen organiseren. En dat trekt heel veel mensen. Waarbij het ook nog heel erg fijn is dat over 2 weken de competitie begint van de KNLTB. En dit wordt toch wel gezien als een goede training en weer om lekker buiten te gaan tennissen. De deelnemers zijn enthousiast over dit toernooi. Als ik zeg Rodeo Open, wat zeggen jullie dan? Super toernooi. Super voorbereiding op de competitie. Feestje. Ja, vooral erg gezellig en erg veel leuke wedstrijden gespeeld. Ja. Gezelligheid, veel spelers. Ja, het beste toernooi van Nederland. Plezier. Super toernooi, maar niet uit de voorbereiding is een competitie. Het is gewoon een super toernooi. Sportief. Het beste toernooi van Nederland vlak voor de competitie. En competitief. Dan zeg ik een heel fijn toernooi, druk bezet. Ga zo door. Succes verder. De tennissers zijn nu hopelijk allemaal klaar voor de komende competitiestart op 6 april.